Kwanjem liek het een hemeldwarp, maar als je kritisch kom je hinnensjuggen, vinden je alle handen omtwarkend afval. Armin, Frank, Jesse, Hester en Mardoes gaan van de morgen als eerste op pad om te onderzoeken hoe skien Kwanjemijns is. En dat vooral. Ja, het is erg. Ja, dat bedoel ik. Ja, we zijn nog maar heel eventjes stappen, maar we hebben al best veel met in deze zakken zitten. Nou, ik heb in de berm, vlakbij het bos, heb ik een fles Berenburg voor. Laat zeg maar een lege fles Berenburg hier midden in het dorp. Ja. Ja. En is dat wel vaker zo? Nou, het is wel voor het eerst dat ik het heb voelen, maar het is net echt heel vreemd, om het zo maar te zeggen. Maar nog geen 100 meter verderop zit een glasbak en dan smieten de meesten het net in. Nee, omdat ze er te lui voor binnen. Wat wist ervan? Dat vind ik heel slecht. Deze leerlingen doen mij onder het project Samen Friesland Schoon van de Frieske Milieufederatie en de gemeente Ljouwerterdiel. Het doel van het project is dat leerlingen met ideeën komen hoe je zwalkafval het beste aanpakken kunnen. Dus zelf oplossingen verzinnen voor het zwerfafval. Dus we gaan er actief mee aan de slag om het proberen op te lossen. En heb je ook al een bepaalde tinkrichting in de hollen? Nou nee, dat laten wij helemaal open aan de leerlingen zelf. Zij moeten zien waar het allemaal ligt en wat voor oplossingen ze bedenken. Heel benieuwd naar wat voor creatieve oplossingen de leerlingen zelf meekomen. Wethouder Gelly Visser joeg van de morgen het start zijn voor de actie Samen Friesland Schoon. Op basiskwallen onder het skipperspiepke beginnen ze met de eigen omjouwing. Want op een skien skwalplein kan je volle noffelijke watje. De ben ha ik argewage van volwassenen die het afval votsmieten en daarmee het verkeerde voorbeeld jouwen. Nou, die man die spuugt al je kalkenwiet. Over het grijs en groen. En wat zei ze dan? Nou, dat ze het top met doen, maar ik doe het zo niet. Het skwalproject Samen Friesland Schoon begint deze weken in de gemeentes Ljouwerterdiel, Haas, Frensiterdiel, Littenserdiel en Vlieland. Maar als het onder de Frieske Milieufederatie leidt, bloedt het er net bij. Nee, we zijn nu gestart met 5 gemeentes en we merken dat er interesse is voor meer gemeentes om hiermee aan de slag te gaan. Dus we willen heel graag dit gaan uitbreiden. Maar we zijn nu gestart met 5 gemeentes. Kwanjem rint voorop in dit project en moet al onder eind van de mannen een stuk skinner wijzen als nou. Nog voor 1 april komen deze band met een advies onder de gemeente hoe de beste manier om omzwalkend afval te bestrijden.